Tijdens droge zomers watertekort is, moeten er door het waterschap moeilijke keuzes worden gemaakt. Hier krijgen we de druppel in onze nek en hier staat het weer kurkdroog. En die worden gewoon opgeofferd, nou die vissen, om die grote peelnaal te krijgen. Ja, goh, wat een mooi beest, hè. Dat is toch gewoon een verloren zaak. Wat verbouwt u? Gras, mais en aardappelen. Wat doet de boer? Ja, die doen ook van al. Die, die gaan niet voor de Jan Lul daar eens aan spuiten. Want het kost allemaal geld. Ik zeg wel zo, ik ben wordt 70 geweest, zal mijn tijd wel verduren. Ja, dan hou het op. Ja, we zien hier een duidelijk dilemma. Dat is een dilemma en iedereen is aan het... Dat is het interessant om te zien. Iedereen is aan het vechten en aan het zoeken naar diezelfde druppel. Als je bijvoorbeeld in Brabant zijn we met putboorders mee geweest. En die maken een beetje Texaanse toestanden. Mannen met dikke spieren, grote baarden en helmen op. En die gaan putten slaan en pijp naar pijp gaat naar beneden. En dan zoeken ze naar water, alsof ze op zoek zijn naar olie. Op een gegeven moment vinden ze dat dan, kraan eraan. Ja, en dan kan de boer gewoon spuiten. Ja, en die moet ook zijn gewassen verbouwen. Dus die boeren zeggen ook, ja, wat moeten we dan? We doen het niet voor Jan Lul, het kost geld. Maar ja, ondertussen wordt er water weggetrokken uit de natuur. En die valt droog. Nou ja, dat soort mensen en belangen komen we tegen. En dat En moeten we dan de conclusie trekken dat de boeren de grote schuldigen zijn? Nee, dat is veel te makkelijk. Ja, ze spuiten wel verschrikkelijk. Maar kijk, de afgelopen halve eeuw is ons hele land gewoon ingericht op voedselproductie. Hè? Die boeren moesten het land op kunnen na de oorlog. Nooit meer honger, voedsel. Nou, dus dat hebben we eigenlijk... Daar zijn we kampioen in geworden. Wat zeg je? Daar zijn wij kampioen in geworden. We zijn wereldkampioen voedsel produceren. Dat hebben we met z'n allen zo gedaan. Zo is dat land ingericht. Maar we merken gewoon dat dat zo niet langer kan. We moeten veel meer water vasthouden als het er is. En opslaan in het land, zodat het er blijft als het nodig is. Ja. We hebben een voorbeeld.